Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er hoge straffen zijn geëist in de zaak Heelal. Dat was gisteren te horen in de rechtszaak. De zaak is begin deze week begonnen. Er staan 7 mensen terecht. Allemaal op verdenking van drugssmokkel en wapenbezit. Grootschalige drugshandel. En er zijn straffen geëist van 2 tot en met 13 jaar. Tot nu toe beroepen alle verdachten zich op een zwijgrecht. Maar volgens het Openbaar Ministerie blijkt uit onderschepte Sky-berichten dat de verdachten betrokken waren bij de smokkel. De politie vond berichten, foto's en video's van cocaïneblokken, boten aan de kust van Venezuela en Colombia en roosters van kustwachtmedewerkers die werden gedeeld om transporten te plannen. Het Openbaar Ministerie benadrukte dat de groep nauw samenwerkte met kustwachtmedewerkers die hun integriteit hebben beschaad. Volgens de officier dachten de verdachten alleen aan hun eigen gewin. Minister aangevallen in winkel. Dat gebeurde gisteren. Een vrouwelijke minister ging met een medewerker naar een warenhuis in Zeelandia. Daar werd ze aangevallen door de echtgenote van de medewerker. Die was het er niet mee eens dat die man met zijn vrouwelijke minister daar boodschappen ging doen. Terwijl ze, zo zei die vrouw, niet eens een kerstboom in eigen huis hebben. Dat leidde tot een gevecht. De minister liep verschillende klappen op. Ook een kind dat erbij betrokken was, werd op meerdere manieren bij het gevecht betrokken. Het liep uit de hand toen er uiteindelijk een achtervolging op de parkeerplaats kwam. Allemaal niet fraai. Het is nog onduidelijk of er daadwerkelijk zaken naar de politie zullen komen hiervoor. Ook hebben veel mensen verbaasd gereageerd op het feit dat er geen bewaking van de minister aanwezig was. Maar het lijkt allemaal om een strijd te gaan tussen personen binnen het ministerie. Schoten gelost op afgelegen veld. Gisteren vond er iets opmerkelijk plaats. Agenten van Rio Canario gingen naar een terrein in Muizenberg. Dat terrein heet Irene Moreno. Het is een verlaten terrein en daar troffen zij een Chevrolet Spark aan die afkomstig was van een diefstal en volledig gestript was. Het voertuig behoort toe aan een autoverhuurbedrijf en werd enkele dagen geleden gestolen. De politie heeft het voertuig in beslag genomen en naar het politiedepot gebracht voor verder onderzoek. Maar terwijl ze bezig waren met het gestolen voertuig, hoorden zij meerdere schoten die dicht bij het terrein werden gelost. Er werd assistentie gevraagd en ook werd er gekeken of daadwerkelijk kon worden achterhaald wie de schoten heeft gelost. Maar die persoon werd niet gevonden. Volgens Camelia Reumer moet er geen feest worden gehouden als er geen indexering plaatsvindt. Dat zei de parlementariër voor Man Pin gisteren tijdens een persconferentie. De partij staat erop dat de regering de AOV, de pensioen, moet indexeren. Dat had al 4 jaar geleden moeten gebeuren, is steeds niet gebeurd. Maar daar hebben de gepensioneerden recht op. In plaats daarvan feesten voor het eind van het jaar voor ambtenaren organiseren met bands, met allerlei toeters en bellen, dat is niet passend, aldus Suzy Camelia Reumer. Zoals bekend krijgen de ambtenaren aan het eind van het jaar een voucher van 300 gulden, maar bij de verschillende ministeries zijn er al plannen om grote feesten te houden. En volgens Camelia Reumer zou dat niet de volgorde moeten zijn. De regering moet eerst naar de gepensioneerden kijken. Man Pin wil actie van regering. Dat werd ook gisteren gezegd tijdens de persconferentie. De fractie van de Man Pin vindt dat de Curaçaose regering actie moet ondernemen in de huidige geopolitieke situatie. Tijdens een persconferentie gaf de partij gisteren aan dat de regering een landsbesluit zou kunnen nemen waarin staat dat Curaçao geen militaire vliegtuigen of schepen van welk land dan ook in het luchtruim of in de wateren zou moeten toestaan. Ook zou de gouverneur de Rijksministerraad moeten vragen om te zorgen dat Nederland meer bescherming en hulp biedt bij het beschermen van maritiem verkeer en luchtverkeer rond Curaçao. Op dit moment vindt de partij dat de autoriteiten te weinig doen om de bevolking te informeren en maatregelen te nemen.
Kustwacht haalt lichaam uit zee. Dat gebeurde gistermiddag. Toen heeft de kustwacht een levenloos lichaam uit het water gehaald in de omgeving van Rif, nabij de Megapier. Opvarenden van een cruiseschip hadden het lichaam opgemerkt en direct de politie geïnformeerd. De politie verzocht de kustwacht om de helikopter in te zetten. Die slaagde erin het lichaam uit het water te halen en over te brengen naar het steunpunt in Hato, waar het werd overgedragen aan de politie. Het gaat om een man die samen met zijn vrouw naar Curaçao was gekomen op een cruiseschip. Hij ging woensdag zwemmen bij Marici en werd onwel. Daarop dreef zijn lichaam naar Rif. De vrouw had alarm geslagen toen haar man problemen kreeg in het water, maar toen er daadwerkelijk hulp kwam, was het lichaam al weggedreven. Chauffeur erkent schuld bij dodelijk ongeluk. Dat gebeurde gisteren in de rechtszaak. Een 24-jarige chauffeur heeft tijdens een rechtszitting schuld bekend aan het dodelijk verkeersongeval op Westpunt. Dat vond plaats op 27 november 2023. Daar kwam de 50-jarige Risselien Hooy om het leven. Volgens de man merkte hij dat hij midden op de rijbaan terecht kwam toen hij de reflectoren van de middenstreep zag. Hij probeerde terug te sturen, maar botste op dat moment met Hooy die uit een bocht tegemoet kwam. De bestuurder zag hoe de chauffeur van de andere auto uitweek, van de weg raakte en tegen een ander voertuig botste. Uit angst reed hij door. Later op zijn werk kwam hij via Facebook erachter dat de chauffeur was overleden aan haar verwondingen en toen meldde hij zich bij de politie. Tijdens eerdere verhoren verklaarde hij 70 tot 80 km per uur te hebben gereden op een weg waar minder is toegestaan. Hij ontkent echter veel te hard te hebben gereden. Wij gaan even naar een break. We zijn zo terug bij meer nieuws. Vida te Mobilier. Ibo merece maneira mais fácil para atender bom assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo consta na bom alcance. Login fácil, hace transferência rápido e o saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue voor de App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com Extra su 50 aniversario. Com um tremendo super mega campanha 50 años. Regalando más de 50.000 florines na premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas. Estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigider, cama, bondi gasolina, bondi comida y hopi más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra tu día, subir de website www.extra.cw y participar para botadén. ¡Suerte! We beginnen met de Centrale Bank, want die kondigt een obligatielening aan. De Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten zal op 4 december, dat is volgende week donderdag, namens Sint Maarten een obligatielening uitgeven. Het gaat om een obligatie van meer dan 30 miljoen Caribische gulden met een looptijd van 30 jaar. De rente is gebaseerd op de Nederlandse rentecurve van 2 december. De obligatie zal jaarlijks worden afgelost vanaf 4 december volgend jaar. Volgende week dinsdag opent de inschrijving van het Dutch State Treasury Agency. Daarna heeft het publiek tot en met woensdag 3 december, 12 uur 's middags, de mogelijkheid om zich in te schrijven. Dat kan via alle commerciële banken op Curaçao en Sint Maarten. Dan heeft het Hof van Beroep de straf tegen Akim Arindel bevestigd. Dat gebeurde ook op Sint Maarten. In hoger beroep is de politicus gegaan nadat hij in eerste aanleg werd veroordeeld tot een gevangenisstraf van 1,5 jaar voorwaardelijk. Hij hoeft dus niet te zitten, maar volgens het Openbaar Ministerie en de rechter is bewezen verklaard dat hij stemmen heeft gekocht. Het gaat om verkiezingsfraude en daarom mag Arindel
ook de komende 6 jaar zich niet verkiesbaar stellen. Hij mag ook niet terug in zijn baan als politieagent. Want volgens de rechtbank is bewezen dat mensen geld hebben gekregen van hem in ruil voor een stem. Daarom moet hij ook zijn hele salaris dat hij heeft ontvangen, 75.000 gulden, terugbetalen. Volgens de Hof is het eigenlijk in een dergelijke geval logisch dat iemand daadwerkelijk wordt opgesloten, maar het Hof vond een lagere straf passend gezien de persoonlijke omstandigheden en de grote impact van de zaak op de kleine eilandgemeenschap. Dan gaan we nog terug naar Curaçao, want er zijn gisteren 2 gevonden gevallen bij een ongeluk op de Anassa-weg. De politie moest uitrukken naar de Anassa-weg nadat er een melding was ontvangen dat er een ongeluk had plaatsgevonden en dat er gewonden waren. Bij aankomst troffen de eenheden een vrachtwagen aan dat werknemers van een hotel vervoerde en ook een familieauto die bij het ongeluk betrokken was. Volgens ontvangen informatie zijn er aanwijzingen dat de auto voor de vrachtwagen reed en de vrachtwagen probeerde op zijn beurt een aanrijding te voorkomen. Dat is niet gelukt. Er waren remsporen van de bus zichtbaar, dus de bus die personeel van Sandos vervoert. Ambulancepersoneel heeft hulp verleend aan 2 gewonden. 1 van hen is naar het CMC vervoerd. Andere persoon kreeg het advies om zijn huisarts te bezoeken. Dan hebben we nog internationaal nieuws om af te sluiten. En dat gaat over het feit dat Venezuela de concessies heeft ingetrokken van luchtvaartmaatschappijen die routes annuleerden na de waarschuwing van Amerika. Daar had Venezuela voor gewaarschuwd. Dat is nu ook daadwerkelijk gebeurd. 6 luchtvaartmaatschappijen die worden beschuldigd van terrorisme nadat zij hun routes hadden opgeschort vanwege een waarschuwing van Amerika over militaire activiteiten in de regio. De maatregel geldt voor het Spaanse Iberia, het Portugese TAP, het Colombiaanse Avianca, de Colombiaanse dochtermaatschappij van het Chileens-Braziliaanse LATAM, het Braziliaanse GOL en het Turkse Turkish Airlines. Volgens de verklaring van Venezuela worden de maatschappijen van beschuldigd zich aan te sluiten bij de acties van staatsterrorisme die door de regering van Verenigde Staten werden bevorderd door hun luchtvaartoperaties eenzijdig op te schorten. Het Venezolaanse ministerie had maandag de luchtvaartmaatschappijen 48 uur de tijd gegeven om de vluchten te hervatten. Dat gebeurde niet en daarom zijn de maatregelen genomen en zijn de concessies ingetrokken. Wij gaan daarmee naar het einde van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.